Minister Hoekstra heeft deze week dus Iraanse Nederlanders op bezoek gehad die aandringen op een hardere aanpak van de machthebbers in Iran. Zij willen ook dat de leden van de revolutionaire garde in Iran op een lijst van terroristen komen, zodat ze niet naar de EU kunnen reizen. Hoekstra heeft eerder ook Iraanse ambassadeur al een paar keer ontboden, Hans van Soest. Vind je dat hij, ik heb wel de indruk dat hij meer van zich laat horen, en nu ook met het bezoek van, van deze Iraanse Nederlanders. Ze zitten er wel bovenop, hè? Ja, maar uiteindelijk zullen jullie er toch een Europees verband moeten doen. Het liefst eigenlijk nog een VN-verband. En dat is lastig. Ja. Ik bedoel, lang niet iedereen denkt hetzelfde over. Dat is wel besproken, begreep ik ook. Ja, maar lang niet iedereen denkt hetzelfde over het aanpakken van dit Iraanse regime als wij. Ja. En dat is. En uiteindelijk hebben sancties alleen nut. Of althans, want we zijn natuurlijk al sancties tegen Iran. Maar verder gaan we er sancties. Dat het verband doet. Ja. Gert-Jan van Schoonhoven? Eens? Ja, maar ik had hier niet echt over nagedacht, Fidan, dus ja. Maar je vind je dat Nederland harder zich steviger moet opstellen als het gaat over wat daar in Iran gebeurt? Ja, dat vind ik wel, ja. Ik zit het met ontzetting aan te kijken wat daar gebeurt. Maar vandaag werd het nieuws bekend, hè, dat de Brits-Iraanse oud-politicus Akbari is geëxecuteerd. Voormalig minister van Defensie. Britse premier heeft al woedend gereageerd. Ja, weet je, op een gegeven moment denk je dan, waarom komt die Europese samenwerking niet? Hoeveel mensen moeten nog geëxecuteerd worden? Kijk, ik vind, en dat punt zouden we best ook als Nederland mogen maken, ik vind dat Iran in zekere zin van ons is. En daarmee bedoel ik dat als je ziet waar mensen daarvoor voor strijden, dat zijn principes in feite, dat zijn westerse principes, self-employing, kunnen zijn wie je wil zijn, vrij zijn. Dus het is, ik vind het eigenlijk een soort westerse revolte, om het maar zo te, het klinkt misschien een beetje eurocentrisch, maar dat is wel zoals ik er tegenaan kijk. Dus dat is niet iets wat, wat zich ver weg afspeelt, maar dat zit eigenlijk in onze culturele zone. En ik vind dat we dat best zouden mogen uitdrukken. Maar het heeft blijkbaar zin in die zin dat je Iran wel afschrikt, Hans. Want eerder heeft Macron bijvoorbeeld de Iraanse activiste Masih Alinejad ontmoet, gesproken. Toen was Iran niet echt bepaald amused. Dus het laat wel een soort. Het heeft wel een afschrikkend middel. Afschrikkend is wel te groot gezegd. Maar het laat wel zien dat we er bovenop zitten. Ja, tegelijkertijd moet je daar niet ook weer niet te veel van voorstellen. Kijk, dat regime, dat heeft natuurlijk nog maar één uitweg. En dat is doorgaan. Of verdwijnen. En dat willen ze niet. Dus dit regime, dat krijg je echt niet zomaar weg met wat door foei te roepen. Daar is echt meer voor nodig. En dat is heel lastig. Ja, ik zei afschrikken. Ja. Dat is natuurlijk inderdaad wishful thinking. Ja. Maar goed, hoe dan ook. Beter dan niks doen. Ik begreep dat minister Hoekstra inmiddels ook op Twitter heeft laten weten dat ze de executie van oud-politicus, Brits-Iraanse oud-politicus Akbari veroordeelt. Hoe sta je daar zelf eigenlijk in, Fidan? Want je hebt je ook uitgesproken over deze kwestie. In op één zelfs heel overduidelijk, zou ik willen zeggen. Eraf. Ook met het nieuws van vandaag. Omschrijf jouw gevoel daarbij? Ik maak me gewoon enorme zorgen. En ik voel me ook heel erg machteloos. Ik heb er ook bij WNL op zondag iets over gezegd. Namelijk dat wij als Nederland veel harder moeten optreden. En veel harder moeten veroordelen. En Hans heeft gelijk als hij zegt van wat bereik je daar uiteindelijk mee? Maar het is beter dan niks doen. En, en in elk geval aanzetten of die Europese samenwerking wat meer opzoeken. En dat het gewoon echt bovenaan het lijstje blijft staan. Want ik zit op. Ik heb heel veel contact met Iraanse vrouwen ook hier in Nederland. Die mij ook vragen van Fidan, laat je horen. Zet het alsjeblieft bovenaan jullie agenda van de media. En het geeft je wel een heel machteloos gevoel. Want ik zou verder ook niet zo goed weten wat ik nog meer kan doen. Ik ken namelijk geen enkel voorbeeld van een misdadig regime. Zoals we dat nu, dat mag je toch wel zeggen, in Iran hebben. Dat door druk van buitenaf heeft gezegd, we stoppen er wel mee. Ja, ik ken geen enkel voorbeeld. Uiteindelijk een dictatuur
zal altijd proberen zichzelf in stand te houden. En die gaan overlijken. Ja, dat is duidelijk. Doet de politiek te weinig, Elevisieman? Ja, ik sta er eigenlijk wel een beetje hetzelfde in als Hans. Want ik vind enerzijds natuurlijk wel, je moet je er tegen blijven uitspreken. Maar anderzijds vraag je natuurlijk ook altijd af van ja, hoeveel zin heeft dit? En veel van die regimes die baten er ook bij. Hoe meer weerstand ze krijgen, hoe sterker ze zich intern gaan gedragen. Dus in die zin kan je afvragen. Maar goed, het raken in de portemonnee is volgens mij altijd een goed idee. En verder isoleren. Dus. Maar ja, het raken in de portemonnee. Degenen die aan de macht zijn, die hebben altijd wel middelen. Dus dan krijg je dat het volk moet gaan leiden. Dus wat kan je in feite aan doen? Anders dan dat je daar op afgaat. Ja, Fidan zei net van, ik voel me machteloos. Maar in wezen zijn we ook machteloos. Het is precies wat Marcel zegt. Ook economische sancties zullen uiteindelijk... Kijk, natuurlijk helpt het, of het kan helpen. Ja. Maar uiteindelijk, de eerste die erdoor geraakt worden, zijn altijd de mensen zelf. Mm-hmm. Ja. Wij blijven dit volgen. We gaan naar iets heel anders, Marcel Verrek, Elvis-fan aan tafel. Uiteraard, wij zijn...